Dit is Sexy Friesland. Wij binnen alle keren Friesk. Nou ja, behalve taaien. Wij binnen benijd. Wat maakt het Friesland nou echt sexy? Jim bepalen wat wij testen. Goh jongens, ik heb hier toch een bjusterbaarlijk jutje aan juster. Je moet echt het weten. Bjuster wat? Dat snap ik niet. Bjusterbaarlijk. Nou, doet hij dus het leest, jong? Ja, dat denk ik ook dan. Ja, en uit deze Facebook reacties blijkt ik echt dat we echt trots op onze taal binnen. Ja, hast du echt helemaal geen verstand van deze taal of zo? Nou, kan jou nou wel verstaan. Ja, dan zie ik het maar een keer uit. Ik weet nog wel wat. In een Nederlandstalige hem redden met het Friesk. Ik krijg 4 opdrachten om te challenge die redderkast in het Fries. Ja, En jij is de eerste. nootjes, dat zullen wel nootjes zijn. Ik weet niet precies wat moor is, maar ik ga voor een nootjesmix. Nou, een kjellenpoorten, dat is kippenpoten, gok ik zomaar. Koek! Ja. Dus ik kan hier helemaal geen kjellenpoorten halen. Ja, jong, dat is het net. Nee, Dat is fout. helaas. Nou ja, hier heeft nog een kans. Opdracht 2. Zorg je dat in voorbiegonger even fliepje wol. Gewoon even vliegen op straat. Nee, jongen, ik wil net vliegen, dat is beter. Nou, dat heb je verstaan net. Ja, dat is toch Nou abnormaal. ben ik benieuwd. Ik heb u gevraagd om te vliegen, maar dat komt omdat ik deze opdracht moest uitvoeren. Klopt het dat flipje vliegen is? Vliepje? Nee, vliepje, nee. Willen jullie even flipje? Zij vliegt nooit. Dat is flipje! Liet in voorbiegonger een kruppelhinsje teken je. Een haantje. Dat is een haantje. Dankjewel. Is dat goed trouwens of niet? Dat ga ik even terugkoppelen aan mijn opdrachtgever. Dat weet je ook niet. Ik weet het namelijk ook niet. Lieve heersbeestje, in plaats van die kreupele cap. Super, wat goed. Nou, dan kijk ik die alleen nog maar de relatie aan. Zorg je dat de riegel Ian van het Fries volkslied Jonge Kinst en vind 2 mensen die mij jongen. Ja, de laatste die moet omhoog. Fries bloed zug op. Zoiets. Zoiets? Dan zingen we even mee, gewoon doen we met z'n twee, oké? Nee, ik ga je niet zingen. Oké. Nou, Tije, ik vind dat die wel aardig redderkast in het Fries. Ja, ik krijg al echt Fries bloed. Goed man. Nou, we starten de volgende keer die idee op Omroep Friesland. Laat het dus dan weten op uw Facebook.